Het wordt langzaam herfst. Je merkt het aan alles. Het weer, bladeren vallen van de bomen en zelfs het kabinet wordt bruin. Een nieuw seizoen en een nieuw decor. En we volgen de Twitter, hè, want dat is het helemaal op het moment. Ja, hartstikke leuk. Zo komen er meteen al dingen binnen. Zoals zegt iemand bijvoorbeeld... Oh, ze vinden de leader te lang. Ja, 15 seconden is ook echt een kantje boord natuurlijk, hè. Dus, Misschien volgende week even naar kijken dan. En het decor vinden ze te rommelig. Dan had je het voor de uitzending moeten zien. Jongens, let niet op de troep. Oh, en of jij die lelijke tyfusbril de hele pleuris-uitzending op je kop houdt. Die is nieuw, ja. Ja, ik kan hem wel afzetten, maar dan kan ik de Twitter niet meer lezen. Oh nee, dat moet je niet doen, want ik vind het wel een aanwinst, hoor, dat getwitter in de uitzending, hè? Hip Ja. en vlot en fris en... Ook wel bloedirritant. Dus we kunnen nu 2 dingen doen. Of we kunnen gaan uitzenden wat we van tevoren hadden voorbereid. Of we kunnen een half uur lang gaan zitten lezen wat twitteraars met een concentratiespannen van... Oh, of wij misschien andersom willen gaan zitten. Nou, dat is een kleine moeite, toch? Dus als u wilt reageren, doe dat dan op de hashtag... Avro Koefnoen, aflevering 1, seizoen 9... met Owen Schumacher en Paul Groot op zaterdagavond 9:30, 11 september 2010 na Christus. Zijn dat niet te veel tekens? Nee, precies genoeg. 140 tekens. Want wij zijn razend benieuwd naar jouw commentaar. De kabinetsformatie. Ja, 3 maanden geleden hadden we al een verkiezingsuitzending. En eigenlijk is er op regeringsniveau niet heel veel veranderd in de tussentijd. Opvallend was dat veel oud-politici zich heel nadrukkelijk met de kabinetsformatie gingen bemoeien. Ja, de mastodonten lieten van zich horen. En wij hebben contact met één van hen, namelijk met Ruud Lubbers. Wacht even, even het scherm. Maar zeg, luister eens even, Delano. Goeie vriend, zou jij vanavond voor mij in de Jimmy Woo een paar lekkere chickies kunnen regelen? Huh? Een paar lekkere strakke bitches met een goede snoeptafel voor de deur. Huh? Voor mij en de Haagse homies. Want ik heb een ferme wil, zullen we maar zeggen. Ja. Ik geloof dat meneer Lubbers nog niet helemaal door heeft dat hij live bij ons in de uitzending zit. Daar had ik jullie te pakken, hè? Ik heb helemaal geen verbinding. Dit geheel is opgenomen met een verborgen camera. Morgen camera? Ja, dat is lijpe shit, hè? De camera staat daar. Bel 112, volgens mij heeft hij 10 jaar gehad. Ik mag het inmiddels wel verklappen. Wij zijn dus in de afgelopen maanden bezig geweest met een verborgen camera-programma. U? Wat wonder. Nou, ik niet alleen. All due respect, ere wie ere toekomt. Met een paar andere oud-politici. Zoals bijvoorbeeld Dries van Acht of Kees Veerman of Doekle Terpstra. Oh, altijd lachen met doekelen, ja. Ja, en natuurlijk een andere oud-politicus die er zelfs uitziet als een clowntje. Fransje Wijsglas. Kom er eens even bij, vrouw. Wijsglas? Vrouw. Kiekeboe. Hou niet zo wat. En dat is dus allemaal opgenomen met zijn verborgen camera. Verborgen camera. De camera staat daar. Maar wat heeft u dan precies gedaan voor grappen? Nou, wij als veteranen in de politiek hebben allemaal grappen uitgehaald. Ze hebben het Binnenhof opgeleukt met af en toe een gekke wiet. Met name dat hele zootje in het ootje. Af en toe een practical joke, een pragmatische Ja, grap. en dat werd dus allemaal gefilmd met de verborgen camera. Ja, het is een geheel nieuw format. Het heet Binnenhof Bastards. Tuig van het Binnenhof dus eigenlijk. Hè. Maar wacht even, dat lijkt dus heel erg op Benidorm Bastards. Oh, Guns, dat weet ik niet. Ja, Benidorm? Ja. Dat komt ons soort mensen niet. Ja, Fransje misschien. Fransje doet alles om op televisie te komen. Moet jij eens zeggen. Motherfucking kukzekker. Hoor je wat ik doe? Hoor je wat ik doe? Ik ben dus eigenlijk een eminence crisis. Maar ik zeg dus al wat ik in die vette, lauw en cool zijn. Dat verwacht je niet. En dat heeft dus weer te maken met humor. Ja. Kunt u daar een paar voorbeelden van geven? Nou, Ruud hier heeft samen met Dries van Acht heeft die lijm gespoten in het sleutelgat van de fractiekamer van het CDA. Ze konden niet meer in of uit. Ze hebben urenlang moeten vergaderen. En ze kwam al die tijd alleen een deur in beeld. Geen kamerleden. Dan kwaaien kun je ze niet krijgen. En wat deed u nog meer? Nou, we lieten brieven lekken. We probeerden onze opvolgers te struikelen. Het is uit. Ja, ik vond het eigenlijk wel dapper van u. U stak toch uw nek uit vanwege principiële bezwaren tegen samenwerking met de PVV. Dat klopt inderdaad. Wat we zeggen, daar staan we voor. We staan voor wat we zeggen. Ja. Ik trap erin, ja. Op het verkeerde been. Ik zeg, kom op. We zitten al 30 jaar in de politiek. Zouden we nou opeens principes hebben? Ja. Het is gewoon een manier om weer lekker in de publiciteit te komen. Gewoon weer even op tv te zijn. Ja, en brutale oudjes zijn hip op het moment, hè? Ja, ja. Kijk maar naar Patricia Pai. Ja, ik doe niet anders. Ik heb er een muisarm van. We kunnen misschien wel een paar stukjes laten zien, want we hebben een promo. Oh.
We hebben ontzettend gelachen. Hè? En het mooie is, als ik nou nog eens een vrouw in de bibs knijp en ze maakt er misbaar over, dan kan ik gewoon zeggen, kijk nou eens goed. Kijk nou eens goed. Dat is gewoon een verborgen camera. Dan word je er nooit meer van. Dat is een goeie, die moet ik onthouden. Ja, bedankt, heren, voor de toelichting. Nee, niet bij mij. Schumacher, Ja, je te pakken. Dank u wel. ophouden nou. Ja. Je kan heel vaag de lichten in de werkkamer zien, die zijn nog aan. Maar goed, dat zegt niet altijd, maar hij is nog binnen. Betekent dus dat het een behoorlijk lang gesprek is. Zoals ik al eerder zei, ik veronderstel dat de koningin om te beginnen wil weten... Mark Rutte, wat wil je nou precies? Vandaag zijn we op bezoek bij Aaltje en Huip in Oude Tongen. Ik heb wel ontzettend veel aan te danken gehad, hè. Het haar van de rook afgeholpen. Ja, en nou zat ik altijd wel al in de horeca, hoor. Maar nog steeds. Ja, nou, dat daarom. Moest ook wel dan. En heeft het masterplan orgaandonatie tegenhouden? Ja. Hm? Ja, dat Ja. kunnen we op harte manieren gewoon lekker mee in mijn kist. Nee, de kist in, ja. En hij heeft dat elektrische patiëntendossier er ook doorheen geduwd, hè. Dus dat is ook heel gaaf. En we zijn bij Riek uit Sommelsdijk. Maar ik was ook al fan voordat hij überhaupt ooit bekend was, hè? Want ik heb hier ook zijn proefschrift. Christendemocratie en overheid. De christendemocratische politieke filosofie en enige staats- en bestuursrechtelijke implicaties. Stuk gelezen. Nou, hij is echt mijn allesie. Ja, en Stuitje Lee heb ik een tattoo laten zetten van Ab Klink. Ja, maar die is gewoon ontsteken. Ja, dan moest ik naar de dokter. Naar de dokter. Meteen de hele eigen risico weg. Ja, op en op. Maar dat gaf niet, hoor. Bij de Ab Klink fanclub is het nieuws van zijn vertrek ingeslagen als een bom. Maar de meningen zijn verdeeld. Ja, maar ze hebben hem gewoon kapot gemaakt. En dat doet heel veel pijn. Dat mag ik gerust van me weten. Ik heb gewoon als een kleinkind zitten janken. Hij was gewoon haar allergrootste fan. Ja, en daarom snap ik ook niet dat hij is opgestapt. Hè. Dat valt me dan zo abrupt van hem tegen. Als je in hart en nieren een Ab Klink fan bent geweest, kan je dit niet goedkeuren. Dat kan niet. Nee, dat kan niet. Nee, dat kan niet. Dat kan nog niet. Dat kan niet. De twee kampen ontmoeten elkaar vandaag voor het eerst op nauwelijks neutraal terrein. Het Haagse Binnenhof. Ja, je voelt je toch verraden. Hij door een vriend. Ja. Dit is eigenlijk feitelijk erger dan de ramp in 53. Ja. En dat mag je gerust uit. Hij komt er niet anders.
Nee, Riek, hij kon wel anders. Hij had gewoon zijn rug recht moeten houden. Hij is gewoon kapot gemaakt. Kapot gemaakt. Ja. Wij, de fans, wij hebben hem gestemd. Ja, daar had hij ook rekening mee kunnen Het was gewoon de schuld van Maxime Verhagen. Dat is hier de grote katholieke boosdoener. Dat is de kerkraad. Dat is de kerkraad. En als ik niet tegenkom, dan zal ik het hem zeggen ook. Dan kan niet zo zout krijgen als het wordt opgediend. Want dan moet je net bij hebben. Nee, Riek, want Maxime Verhagen heeft zelf op de televisie gezegd dat hij het heel erg vond, maar dat het ab zijn eigen overweging is geweest, hè? Krokodillentranen. Ze hebben hem gewoon gedwongen. Maar dat is niet waar, gedwongen. Hoe kon je dat? App is gewoon slapen hap. Slapen knieën. Een zeeuw die worstelt en komt boven. Hè? Hij is geen zeeuw. Hij is van Goeree. Maar dan zien de fans een van de boosdoeners lopen. Meneer Van Hagen, kijk, ik denk er zelf heel anders over, hoor. Maar zij zegt, en als het niet zo is, dan moet u dat eerlijk zeggen, hoor. Maar zij zegt dat u Ab Klink hebt weggejaagd. En nou ja, dat vind ik niet, hoor. Maar is dat zo? Mevrouw, ik vind het altijd buitengewoon spijtig als een gewaardeerd collega na ampel beraad besluit om er de brui aan te geven. Oh. Maar ja, wij vinden dat gewoon niet zo leuk. Lieve man, hè? Glad als een aal. Wat is het? Neem wel de tijd voor de fan. Zijn we nou ineens fans van Maxime Verhagen? Nou, als we er een beetje haar uit die tatoeëren, dan lijkt het zo Maxime, hè? Nou, daar is er niet over. Ik blijf trouwen af. Maar het vertrouwen is weg, Riek. Het is net het CDA. De twee kampen zullen niet snel weer op één lijn te krijgen zijn. Het nieuwe tv-seizoen is een week oud. Veel nieuwe programma's, maar de hits zijn Benidorm Bastards en Oh Chorizo. En interview. Ja, vinden de recensenten, ja. Ik snap niet dat er niet een slimme producent is die iets doet met die opgesloten mijnwerkers in Chili. Het is een soort Big Brother, maar dan onder de grond. Ja. Ik bedoel, dan heet je de Mol en dan kom je daar niet op. Maar ja, het is altijd beter dan de zoveelste real-life soap. U heeft er maanden op gewacht. De beelden die u bijna niet mocht zien. Dames en heren. De reality soap van Jolante en Wesley. De Italiaanse zon komt op boven het luxe 5-sterren penthouse appartement van de tortelduifjes Jo en Wes in Milaan. Wes staat al in het veld, maar Jo heeft nog een glamour shoot in Dromenland. Nou, vooruit, nog 1 keertje dan. En terwijl Wesley een overheerlijk ontbijtje gaat maken, bladert Jo nog even door de glamour-reportage over de 3 mooiste dagen van haar leven. Nu? Ja, nu ja. Geef even dan. Dank je. Ben ik niet. Oh, daar ben ik wel.
Kampioenen, kampioenen. Woehoe. Ja, hoor. Ja, er is hier een boel om te doen geweest. En ik snap die verontwaardiging van Wesley en Jolante ook wel. Want het is gewoon griezelig, echt. Ja. Wesley en Jolante hebben in de media laten weten dat ze er wel om kunnen lachen, maar dat ze het niet leuk vinden. Dus volgende week meer! Ja, Geert Wilders zit nu op dit moment in New York. Een half uur geleden heeft hij zijn speech gehouden op Ground Zero tegen de bouw van een islamitisch centrum 2 straten verderop. Ja, en waarschijnlijk heeft hij moslims tot op het bot beledigd. Ja. Nou, daar staat ook niet heel veel voor nodig. Maar wij kunnen niks zeggen over zijn speech, want dit programma is vanmiddag opgenomen, zodat wij en het publiek nog genoeg tijd hebben om naar de schuilkelders te vluchten. Welcome back. So, this week we New Yorkers are in the presence of comedic greatness. He's as subtle as a block of concrete, a really funny guy. Did you get to see him, Paul? Yeah, I went to this gig he had downtown. Any good? He was great, really great. Well, what can I tell you? He's a huge success overseas, and now he's graced our humble shores with his hilarious presence. He's bold, he's blonde, he's basically a hoot. Let's give it up for Geert Wilders. The eye of the tiger. That's so corny, you must be kidding me. No, it's from the film Rocky. It's the song of a winner. It peps me up. Oh, I bet it does. Well, first I'd like to know, who does your hair and makeup? Oh, I paint it myself. Well, that explains everything. What everyone's dying to know, does the the rug match the drape? Yes, it's very nice. Yeah. Very nice. Well, whatever works for you. Blondes have more fun. Just add 2 boobs and a steel guitar and hey presto, you're Dolly Parton. Oh, well, I'm a great fan. She said, I'm considered a dumb blonde, but I know I'm not stupid, and I know I'm not blonde. Well, I know you're stealing her lines, but it's not making you any smarter. So, Geert, you had this gig today. I heard it was a riot. Yes, it was, David. It is important to warn the Americans against the upcoming Muslim tsunami, like we have in Holland. Oh, well, you Dutchies must be used to getting wet feet by now. You just stick your finger in a dike and be done with it. Well, David, I just wish it were that simple. So your shtick, it's political comedy, right? Well, in fact, it's not funny at all. The left hobby of the pampering cuddle immigrants was becoming knetter crazy, so I gave my allow support to a right-wing minority cabinet. You don't say. Well, yes, I did. But then I didn't trust the Christians anymore to support me in my fight against little cut Moroccans, capuchon assholes, and hate imams. So I withdrew my support, and everything ended up on its ass. And then Klink left the building, and now we're back on the table with the Queen. Oh, man, you're cracking me up. You're just hilarious. Where do you come up with this material? It's the reality. In Amsterdam, Muslim street terrorists call young women whore on a daily basis. And that's considered an insult because? I mean, it's Amsterdam. I've been window shopping. I know what goes on there. I just say that 1.4 million Henks and Ingrids think. It's time to end the behind-room politics of those canal-girdle intellectuals. Canal-girdle intellectuals. And we need to get rid of the evil and backward religion, because if you tear the hateful passages out of the Quran, you would end up with the Donald Duck. Ladies and gentlemen, Mr. Geert Wilders. What a funny guy. And that's why I want to introduce a head rack tax. Will you stop now? I've wet myself. I need a change. We'll be back after the break with Mahmoud Ahmadinejad with his dancing dogs. Don't touch that dial. It was my birthday this week, so I brought you a fly. It's in my testament. Very, very funny. Drink je chocomel? Ben je al naar de wc geweest? Nou, niet dat gejank nou, je wou het zelf. Niet. Jawel, dat wou je wel. Andere kinderen zouden er een moord voor doen. Beschouw het als je laatste kans om iets voor papa en mama te gaan betekenen. Als je een wonderkind was geweest, hadden we dat nu zo langzamerhand wel geweten. Ja, viool ging niet bepaald lekker. Een kind van 9 dat maar niet verder komt dan boer, er ligt een kip in het water. En nog vals ook. En met hockey liep je alleen maar in de weg. Het is niet voor niks dat ze je op het doel hebben gezet. Dat is voor papa en mama niet echt leuk, hè, zo'n schietschijf met scheenbeschermers. Wat was ik blij dat je als keeper een masker op had. En toptennis zat er ook niet in. Zusje Kraaitjek had in de baarmoeder al meer balgevoel dan jij na 6 jaar privéles. En aan die leuke leraar heeft het niet gelegen. Nou, drink op. Of niet meer. Als je er langer dan 2 jaar over doet, verlies je bij voorbaat van Laura Dekker. Dan kan je fluiten naar het Guinness Book of Records. Het is alles voor niks geweest.
Nou, je zwemvest is aan, je hebt je mobiel, je mueslireep en je hebt je dikke trui. We hebben een goede deal met Arnie Oerlemans, dus de camera's houden je voortdurend in de gaten. Ja, als er wat is, dan zien we het vanzelf op tv. Say cheese. Nou, schuitjepoepje, of hoe heet je ook weer? Annelies. Behouden vaart, hè, of hoe ze dat ook noemen. Dag! Kijk, Monique. De hakker, levensgevaar. Oeh, nou, dag! Wat doen we, Jor? Saint-Tropez? Ligt eraan. Komt ze daar langs? Geen zin om er voor de voeten te lopen. Even nog sms'en, hoor, dat ze zich niet moet laten piepelen door Somalische piraten. Ach. Nee, heb ik de mobiel nog in mijn tas? Zou ze die nodig hebben, denk je? Nou ja, T-Mobile heeft in deze haven al amper bereik. Laat staan op volle zee. Nou, er zijn wat mij betreft nog wel meer meisjes die een jaartje de zee op mogen. Ah, ja? Bijvoorbeeld dat hysterische meisje van Zeppelin. Ach, ja. Dit is het begin van Zeppelin. Ken je dat? Oh, simpe, sampe, sampe. Alles loopt op klampen. En dan staat ze bij te dansen als een lepraleier met Parkinson. Het is het... Nou, dat is kindertv, Paul. Misschien niet helemaal de doelgroep. Of dat meisje van de Pauwnieuws, Pauwnieuws. Die Jojanneke. Nee, die vind ik wel leuk, die blonde. Maar die met dat gekrulde haar, die beetje potteuze, met die grimmige trekken in haar gezicht. Dat is geen meisje, volgens mij. Dat heet... Dominique heet ze toch? Ik vind het heel tendentieus, ongefundeerd en nodeloos kwetsend wat je hier doet, Paul. Nou, zo is het helemaal niet bedoeld. Ik denk dat die meid heel veel kan. Maar weet je waar zij goed uit de verf zou komen? Op internet. Ah, denk ik echt. Doe maar lekker tegen haar zeggen. Ja. Gaat zo snel om zo'n half uur. We hadden nog allerlei dingen willen behandelen. De Anne Frankboom, die wordt nou in plakken gezaagd. En die gaat nou naar musea over de hele wereld. Ja. De boom die alles heeft gezien. Ja, de boom die alles heeft gezien, maar heeft geen poot uitgestoken. Sterker nog, wie verzekert mij dat Kreng de Gestapo niet gebeld heeft? Nou, ik vind het een mooi symbool. Dus ik heb op eBay geboden op een stukje van de echte boom. Die heb ik ook binnengekregen. Een heel mooi stukje geworden met een takje met 2 eikeltjes eraan. Het is een kastanjeboom, hè? Jezus, wat een jodenstreeks, hè? En het was de week van de alfabetisering bijvoorbeeld. Hadden we van A tot Z door willen nemen. Ja, want 15 miljoen mensen kunnen nauwelijks lezen en schrijven, hè? 1,5 miljoen. Nou, dat heb ik dan misschien niet helemaal goed gelezen, maar in ieder geval heel veel. Dat viel me echt tegen. 1,5 miljoen mensen zijn laag geletterd. En sinds deze week weten we ook hoe ze heten. Sterretje, Joker, Barbie, Matsu. En de rest ben ik vergeten, maar dat lees ik wel als het boek uitkomt. Ja. 1,5 miljoen laaggeletterden en 1,5 miljoen mensen die op Geert Wilders stemmen. Nou, dan is 1 en 1 al heel gauw... Nou, ik ga niet live op tv zitten hoofdrekenen, maar... Nee, daar komt er opeens een ontzettende druk bij, hè? Ja, maar thuis had je het geweten. Thuis had ik het toch? geweten, ja. Nou, we komen er allemaal niet aan toe. Volgende week meer, maar hier is de rap service. Koefnoen, een nieuw seizoen. En dit is ook een nieuwe rap service. Dit is MC Telex. Wacht even, heb je een tijltje voor me? Soms kun je muziek echt even nodig hebben. Ja, dank je. En dan is het goed als het naar je toe wordt gebracht. In Den Haag, daar moest iedereen wezen. Klink schreef zijn brief, die wilde iedereen lezen. En sommigen vreesden en anderen herrezen. Hagenezen zijn gek en Hagenezen zijn Hagenezen. Ja, de deuren gaan dicht voor die ene partij. En geen props voor die gast die met zijn glazen smijt. En de anderen wisselen vaak, ik hou er niet meer bij. Eerst is het helaas. En daarna, ik ben blij. En ze blijven maar komen, alle voor meer kandidaten. En ze blaten, ze boeken geen resultaten. Zit er een systeem in, Ronald, heb je dat in de gaten? Op de oneven dagen gaan ze praten en op de even dagen gaan ze niet praten. Oké, ja, logisch. Oké dan, take it away. Kom op. Ja. Helaas, ik ben blij. En ik ben blij. Ik kan het niet zo goed meer volgen. Ik ben blij. Helaas, ik ben blij. En ik ben blij. Ik kan het niet zo goed meer volgen. Ja. Ik ben blij. Helaas, ik ben blij. Oké, Femke, heb jij een idee dat zou passen? Ik moet plassen. Oké, misschien goed om even tussenronde in te lassen. Ja, met wie gaat de koningin ons eigenlijk nu verrassen? Ja. Herman Tjenk Willink. Oké, genoeg
Genoeg politiek. Ik zet even de televisie aan. Doe maar. Een nieuw tv-seizoen, nieuwe programma's gaan zich bewijzen. Ieder natuurlijk op zijn eigen onafhankelijke wijze. Dat lijkt suf, maar nee hoor, gelijk de pit erin. En mocht dat uw moderne voorkeur hebben, dan kunt u ook twitteren. Oh, Nieuwsuur begon, Nova volgende ronde. Zonder Eva Moscovici, dat is eigenlijk wel zonde. Goedenavond en welkom bij Nieuwsuur. Een nieuw programma met nieuws, sport en achtergronden. Oh, achtergronden? Oh, die hebben ze bij Uitgesproken ook. Daar hebben ze zelfs 3 laten bouwen. Ze hebben een rode, een groene en een blauwe. Ja, geen stijl op tv, ze verleggen hun grenzen. Tendentieus, ongewaardeerd, nodeloos kwetsen. Wat vond ik daar ook alweer van? Ja. Poont is gewoon kut, flikker op mensen. Nou, je haalt me de woorden uit de pont. Hé, hoorde je dat mijn tweet was op tv? Nee, ik kon het niet zo snel volgen, dat ging te snel. Dit was de rapservice. De rest kun je vergeten. Want je weet, als het niet rijmt, dan hoef jij het niet te weten. Peace, kak en achtergronden. En dan is het nu tijd om over te schakelen naar collega Twan Huis in het Nieuwsuur Decor. Twan. Twan Huis